Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor paarden. De paardenmens. En daarom zijn aangeschoven Sylvie en Dirk Vlerik. Van harte welkom. Sylvie? Goedenavond, dag Jan. Ja, oké. Hallo. En dan Dirk. Jan, dank u voor de uitnodiging. Ja. Prima, ja. Nou, geweldig. Sylvie, vertel eens iets over de paardenmens. Nou, ik ben de partner van Dirk en ook de medewerkster samen in de paardenmens. Dus ik help mee in de organisatie en ook wat dat betreft de boekhouding en zo doe ik alles eigenlijk de rechterhand van Dirk. Ja, en waar ben je geboren? Ik ben geboren in Ronse en ik woon nu in Tielt samen met Dirk eigenlijk en hebben we het bedrijfje opgestart in Beernem. En wat is jullie contact met West-Vlaanderen? Wel, omdat wij heel veel nu in Goede ook komen en in Breskes organiseren wij veel trektochten, heel de zomer lang. En ook na en het voorjaar organiseren wij ook zulke tochten, zowel voor de weekends en als ook in de week. Kampjes doen we ook hier aan zee. Helemaal goed, geweldig hè? Dirk, hoe is jouw passie ook voor mensen, maar ook voor paarden ontstaan? Kun je dat even terugdenken hoe je daar als klein jongetje mee omging? Als klein jongetje is het al begonnen, 3 jaar. Als ik met mijn moeder naar de kermis ging, had ik alleen maar aandacht voor de ponies. Ja. Ponykraam, ik was dat niet weg te slaan en die spandoeken op de achtergrond van het Wilde Westen, dat boeide mij enorm. Ja. Dus, en wat heb je dan in een vroeger leven gedaan? Wat is je opleiding? Mijn opleiding, ik ben eigenlijk fotograaf van opleiding, maar ik wou eigenlijk alleen maar iets doen met paarden, maar dat mocht niet van mijn ouders, omdat we in de stad wonen. We hadden zelf geen tuin. Dus mijn vader zei, geen ruimte voor paarden, daar gaan we niet aan beginnen, maar je kunt dat niet tegenhouden. En als ik 30 jaar was, ben ik dan afgestudeerd als instructeur en trainer van paarden. En waar heb je die gevolgd? Ja, gewoon bij ons in Zelzaten en in Sint-Niklaas, in de typische hippische opleidingen, maar dat was eigenlijk niet wat ik zocht. En wat zocht je dan wel? Ja, door naar beurzen te gaan en horse event en zo heb ik de grote paardentrainers leren kennen, de horsemanship, de Pat Pirelli's, Monty Roberts, Chris Irving. Maar dat moet je een beetje toelichten. Ja, want, dat zijn zo die cowboys, die ex-rodeo-sterren die paarden trainen en erachter gekomen zijn dat dat niet lukt met dwang. Nee. En agressie, maar dat je moet verdiepen in de taal die de paarden kennen. Dus die taal wil ik ook leren, de taal van de paarden. Maar hoe heb je die dan aangeleerd? Ja, of zit er daar gewoon in? Of? Ja, ik heb heel veel opleidingen gevolgd en stages in binnen- en buitenland. Bij de bekendste mensen, zo, onder andere Buck Brannaman, die ook op de set stond van The Horse Whisperer met de bekende... De paardenfluisteraar De dus. paardenfluisteraar. Dan vertelt er eens iets meer van hoe... Ja, iedereen die met paarden bezig is, heeft misschien die film gezien met Robert Redford in de hoofdrol. En die Buck was daar verantwoordelijk voor het trainen van de paarden. En ook Robert Redford trainen, hoe dat hij zich moest gedragen in de nabijheid van die paarden en zo. En ik heb bij die Buck Brannaman ook clinics gevolgd. Maar natuurlijk, je moet het vooral veel doen. En door veel jonge paarden te moeten trainen, kon ik al die kennis direct ook toepassen. Maar je hebt er dus eigenlijk ook nou je beroep van gemaakt. Mijn beroep van gemaakt, eindelijk. En dan, hoe kom je dan aan je centjes dan? Dus, Sylvie zei al van, we doen dan... Hoe kom ik aan de centen? Ik geef opleidingen en stages zelf. We organiseren, zoals Sylvie zei, ook trektocht met de paard. Maar we doen dat altijd bedloos, ontspannen, avontuurlijk, maar zonder... Zonder dwang. Ja, zonder nerveuze mensen die aan de teugels hangen met body protectors en dergelijke, om zich te beschermen tegen. We denken positief en onze kennis is onze veiligheid. Maar eigenlijk ging het vroeger ook zo. Hè? Dus ik kan me wel herinneren dat een boer die ging naar de kerk en met een gerei, met zo'n koets erachter, en daarna ging je naar het café en dat paard liep gewoon naar huis. Ja, inderdaad. Dus, maar die boeren werkten er ook alle dagen mee op het land en dat is ook een soort grondwerk. Ze hadden een band, een relatie met een paard en dat is nu
minder het geval. Mensen hebben niet veel tijd. Het paard staat een week te wachten op stal in de manege. En dan op een uur moet hij alles uit de kast halen. Ja. En dat wringt het schoentje. Heb jij daar nog iets aan toe te voegen, Sylvie, voordat we naar het filmpje gaan kijken? Gewoon nee, ik ben heel blij dat ik hem tegengekomen ben in mijn leven. En je leert ook heel veel over jezelf kennen. Ja. Dus de band dat je creëert met het paard leert eigenlijk jou hoe dat je echt bent en hoe dat je ook kan veranderen. Want de paarden die op de manier worden getraind door Dirk, is eigenlijk eerst, hoe het paard voelt aan hoe dat jij eigenlijk in elkaar zit. Ja. En dus dat weet je ook als je werkt aan jezelf, qua geduld, niet zenuwachtig zijn, ook niet agressief uit de hoek komen. Anders doet het paard gewoon niet wat dat je zou graag willen. Nou, dat is een mooie toevoeging. Ja, zullen we dan nu eventjes naar de film gaan kijken? Ja. Nou, dat was echt puur natuur. Zowel de mensen als de paarden. Ja. En allemaal zonder bit. Wat zijn de nadelen van een bit voor het paard? Mm-hmm. We hebben de mensen die les volgen bij ons leren zich te verdiepen in de wereld van het paard. En ze moeten zich ontspannen en duidelijke taal spreken met een paard. Nu, ja, maar dat bit, hè? Ja, dat bit. Wat doet dat ja, met dat paard? bit heeft het gevoel dat je snel iets kunt verwezenlijken, maar dat is natuurlijk meer dwangmatisch. En dat lukt ook. Ja. Maar dat paard, wij willen er onze paarden van maken. We hebben er respect voor, we zien het graag, willen dat hij ons begrijpt. Ja. En we gaan niet dingen afdwingen. We geven eigenlijk bij ons training het gevoel dat dat paard iets doet dat hem iets opbrengt. En wat is de grootste beloning voor een paard of een ander prooidier, dat is de rust en veiligheid. Dat is de motivator. Ja, en deze paarden, Sylvie, die zijn wit. En wat voor soort paard is dat? Dat zijn Lipizaners. En waar komen die oorspronkelijk vandaan? Die komen eigenlijk van Spanje ver, ja. Ja, heel mooi hè? Heel rustgevend ook. Ja. En wat zou je nog meer kwijt willen over het gebeuren van West-Vlaanderen? Want jullie moeten natuurlijk niet alleen het strand gebruiken, maar die paarden, waar zijn die nou gestald, Dirk? Ja, we hebben hier een weide in Breskes, op een kilometer van het strand. Ja. En de bedoeling is dat we Hans het seizoen hier in Zeeuws-Vlaanderen trektochten geven, 1 keer de week. En de andere dagen dat we eigenlijk stagedagen geven. Dus mensen kunnen de hele dag les volgen en de beleving meemaken met lunch. Ja. Van 10 tot 5 gaan we actief aan de slag. Geen theorie of een piste, gewoon buiten in de strand, polders. En zo leert het, aldoende leert men. Ja, aldoende leert men dan. Aanpakken. Ja, en Sylvie, hoe kunnen ze jullie bereiken? Via Facebook? Kunnen ons, via de Facebookpagina momenteel van de Paardenmens. Er wordt ook nog een website opgesteld, maar dat is nog niet klaar. En dan via de Facebookpagina kunnen ze ook ons bereiken op mijn telefoonnummer of via de e-mail van dirk.vlerik@gmail.com. Kunnen ze ook alle nodige informatie vragen als ze iets meer willen weten. Wanneer dan er zulke tochten worden georganiseerd. Ja. En hoeveel mensen hebben jullie nou in opleiding met die workshops? Ja, een stuk of 12. Ja. En die zijn wanneer begonnen? Die zijn nu begonnen in september. September 2019 ja, zijn jullie met die mensen begonnen? Ja, inderdaad. En hoe lang duurt dan zo'n... Start september tot juni. En we werken met kleine groepjes van 4, maximum 5 personen
om iedereen de persoonlijke aandacht te kunnen geven die ze verdienen. Ja, en nou zijn er natuurlijk ook voorbeelden van mensen die dat bij jullie ondervonden hebben. Ja. Die zijn met een paard met een bit begonnen en nou dus zonder bit rijden. Ja. Ja, en daarom wil ik Sylvie even afscheid van jou nemen. Oké. En dan laten we het volgende filmpje zien, een prachtig filmpje. En ondertussen kan Nikita aanschuiven, want die heb ik bereid gevonden om toe te lichten hoe dat die overgang is van zonder bit, of met bit, zonder bit. Zonder bit, Oké, hartelijk dank. Graag gedaan. En dan gaan we nu even naar het filmpje kijken. Van harte welkom. Dank u wel. Ik kom zo bij je terug, ja. Maar Dirk zit te popelen om te vertellen wat daar in Gent gebeurde. Dirk. Dank. Dus in Gent ik had die 2 Lipizaners kunnen kopen, die liepen in een dubbelspannende koets en die waren op hol geslaan. Ze hebben dat willen tegenhouden en die paarden waren al het vertrouwen kwijt. En hier bewees ik in Gent dat die paarden, als ze u vertrouwen, door het vuur gaan voor u. Ze hadden nog nooit in Gent geweest. Ze liepen daar bedloos en zonder zadel tussen de bussen, de toeristen, de boten. Het was eigenlijk leuk om te doen. Niet spannend voor jou dan? A walk in the park. Nee, maar volgens mij vind je het nou spannend dat er is toen in Gent op die paarden. Ja, het was leuk, maar je bent zodanig één dat overal door. Ja, oké. Goed, Nikita, wie ben je en waar kom je vandaan en waar ga je naartoe en brand los? Ja, ik ben Nikita en ik woon in Beernem. De passie voor paarden zit er eigenlijk ook al van jongs af aan eigenlijk wel in. En 3 jaar geleden kocht ik eigenlijk mijn eerste eigen paardje. Dat was nog een jong paardje, dat was een jong Arabiertje. En ik dacht dat ik het werken met paarden eigenlijk wel goed genoeg onder de knie had om een jong paardje op te leiden. Nu dat paardje... Sorry, reed je toen met bit? Ik reed voorheen wel met bit, ja. En met dat paardje toen? En dat paardje was het ook gewoon om met bit te rijden, maar niet met mij. Ik had daar heel weinig op gereden nog. Maar dat paardje had ook nogal een historie, heeft nogal een verleden met heel veel verschillende mensen. Maar ja, ik ben gevallen voor zijn charmes, dus ik heb hem eigenlijk gekocht. En na een 2-tal weken kon ik daar eigenlijk niet veel meer mee doen. Gelukkig volgde ik toen les in een manege in de buurt en toen was Dirk de huidige lesgever daar. En wat was dat? In Maldegem. Vlakbij. Ja. En hij wist dat ik dat paardje gekocht had en hij vroeg regelmatig van, en hoe gaat het ermee? En na een aantal keer heb ik toch wel durven zeggen van, ja, eigenlijk toch niet zo goed. En dan op een bepaald moment heb ik hem wel gebeld en heb ik gezegd van, kijk, ik raak echt niet verder nu. Huh? En ik heb hulp nodig, want dat was al een heel moeilijke stap om dat eigenlijk toe te geven. En dan is Dirk mij eigenlijk vanaf dat moment komen begeleiden. En hoe ging dat dan? Even in het kort. Ja. He, dat je dan overgaat op Dirk als begeleider. Ja. En hoe werkt dat dan? We zijn eigenlijk volledig gestart met grondwerk. Dus dat wil zeggen dat we eigenlijk alle oefeningen op de grond doen.
om het paard ook vertrouwen te geven in de situatie, maar ook vooral in de mens. Van, wij gaan jou niet in een bedreigende situatie brengen. We herinneren nog goed op het moment, wij gebruiken ook tijdens de training een carrotstick. Een stick heet dat ligt hier ook op tafel. De paarden linken dan nogal met de zweep. De eerste momenten dat we daarmee werkten, sprong mijn paard daarvan weg. Omdat hij een zweep gewend was en pijn? Waarschijnlijk, ja. Okay. De volledige historie kennen we niet natuurlijk. Dat is wel logisch toch? Ja, inderdaad. Dus dan hebben wij hem eigenlijk geleerd van, ja maar, jij moet daar niet bang van zijn. Wij gaan jou daar niks mee doen. En nu gebruiken wij dat eigenlijk tussendoor om het paard te aaien, om het paard te belonen. Dan wrijven we ermee langs de nek of langs de rug. En dan merken we ook dat ze daarvan ontspannen. Dus zodat hij eigenlijk voorheen ervan wegsprong, ontspant hij nu van de aanraking met de zweep. Dus dat is wel heel mooi om te zien. Ja. En zo hebben we stapsgewijs weer opgebouwd naar het rijden zonder bit en zelfs zonder zadel. Oké. Ja. Nou, als je nou... Hoe hou je zoiets vast, Dirk? Ja. Nee, ja, maar ik weet het niet. Ja, nee, dat is goed. Dat is een communicatiestick eigenlijk. Dat is de verlengde van onze arm. Hè? Dus zo kan je veilig je paard aaien en vertrouwen geven zonder dat hij zelf in gevaar komt. Hè. Het is belangrijk dat hij zelf rust overbrengt, dat je voeten netjes blijven stilstaan. En dankzij die stick kan je dat doen van op een veilige afstand. Dus eigenlijk is dat niet een zweepje, maar dat is een wij heten dat een communicatiestick. Paarden gaan achteruit voor ritmische beweging. Kan je met dat stickje makkelijk doen. En in feite, dankzij die stick zijn we even lang als een paard. Want wij zijn verticaal, paarden zijn horizontaal. Dankzij die stick zijn we even lang als dat paard. Weet je dat ik daar nog nooit over nagedacht heb? Ja, nee. Het is, daarom dat elke trainer die je ziet altijd een klein stokje of iets bij heeft. Omdat hij op deze manier handiger kan communiceren met het paard. En dan zie ik hier nog een gebruiksvoorwerp liggen. En wat is dat, Dirk? Ja, dus we werken dus met ik zal even de glazen opzij zetten, dan wordt het helemaal spannend, denk ik. Nu, ik moet wel zeggen, voor de film, het is een net gebruikt touw. Ja, maar dat is alleen maar goed voor de couleur lokaal. We werken met een touwhalster eigenlijk. Paarden kun je motiveren om dingen te doen door prikkels uit te sturen, maar ze leren door ze op het juiste moment rust te geven. Dus als we willen sturen of zo en dat touwtje ligt tegen zijn neus aan, gaat hij de andere kant uit. Wij lossen op het juiste moment en zo leert dat paard eigenlijk feilloos. Maar dit doet nooit pijn dan? Dat is een touwhalster. Ja, een verkeerde handen kan alles pijn doen. Je mag daar niet aan trekken. Het is de bedoeling om dat paard eigenlijk, als hij niet op uw hulp exact reageert, kun je een beetje bijsturen door lichtjes druk te geven op het hoofd. Hè. En dus dat is een elite-loop, dat is 4 meter touw. 4 meter touw. Ik zal dit even vasthouden. Dat is een 4 meter touw. Dat is langer dan de meeste touwen en zo kan je alle oefeningen op de grond veilig doen. En op afstand. Het is dikker dan gewone touw. Ja, waarom? Omdat het niet door je hand kan glijden en dat je hand verbrand is. En op het einde van dat touw is er een soort lederen staartje en dat dient om op de juiste plaats te kunnen richten met je touw. Sturen? Om hem te drijven, om naar de achterhand toe te werken. Ja, nou, ik ben in Zuid-Amerika geweest en reden die mensen, die waren dus ook paardenjongen vanaf 14 jaar. En die deden dat ook zo, hè? Ja. Geweldig, hè? Ja. En dit dan? Dit is een bareback pad. Dat is eigenlijk een soort bescherming voor de rug van het paard, maar het is eigenlijk de bedoeling dat je het gevoel hebt dat je zonder zadel rijdt. Hè. Maar dat is wat dikker, dus dat beschermt die rug wat tegen die uit je zitbeenknobbels die in de rugspieren drukken. Ja. Beschermt paard en ook je broek. Ja. Dat je niet met een bezweten broek rondloopt. Nou, voordat we afsluiten, ik heb jullie ontmoet, in ieder geval jou ontmoet aan het strand. Ik zat lekker op een paviljoen. Ja. Ik dacht, wat is die man nou te gaan doen? Weet je wat hij aan het doen was? Aan dansen met zo'n Lipizzaner. Dus ik er naartoe met mijn visitekaartje en nou zit je hier. Ja. En ik heb jullie ook ontmoet bij Fantasy in Breskes. Ja. En dan gaan we jullie ook, vertel daar eens iets over. Fantasy in Breskes. is een heel mooi evenement hier. En we mochten daaraan deelnemen. Dus we hebben daar animatie verzorgd. De bedoeling was voor de kinderen, maar eigenlijk heeft iedereen ervan genoten, van jong tot oud. We hebben daar de mensen een andere manier van met paarden om gaan laten ontdekken. Ja, en eigenlijk heb jij mijn droom waargemaakt, hè? Ja, dat klopt. Want er is een foto van dat ik als propper daar op dat paard zit. Ja. En dan kwam ik weer terug in mijn jonge belevingswereld
misschien dat de techniek dat ook nog bij de afsluiting kan laten zien. En hadden jullie nog iets toe te voegen? Nee, ik denk dat het belangrijkste gezegd geweest is vanavond. Dat we echt wel werken op dat vertrouwen, op het veilige gevoel. Ja, dat is een rode draad. En zo, je kan het eigenlijk maar en voelen. Zoals dat jij hebt ervaren, het grootste geluk op aarde vind je op de rug van je paard. Oh, dat is een mooie uitdrukking. En dat heb jij gevoeld op Fantasy. Ja, klopt. Zullen we het daarmee afsluiten dan? Zo, Nou, beste kijkers, mijn jongensdromen die komen weer in beeld, zeg maar. Hè? Zo. In ieder geval, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. En de mensen hier aan tafel, Nikita en natuurlijk ook Sylvie. Die is al vertrokken, om het zo maar te zeggen, maar ze zit gelukkig nog in de studio. Van harte dank en dankjewel. Tot ziens. Nikita, Dankjewel. ja, we zien elkaar, ik weet het wel zeggen.